is weer een nieuwe dag hier in Roblox Bloxburg. Ik lig hier dan ook lekker in mijn bedje te slapen, maar het is tijd om wakker te worden. De lichtjes gaan ook uit, want ja, voor stroom moet je hier allemaal betalen. De stad van Roblox Bloxburg is namelijk net zoals in het echte leven. Voor eten moet je betalen, voor stroom moet je betalen en hoe kom je aan geld? Natuurlijk door te werken. Nou heb ik toevallig al bijna zo'n 4000 euro, wat wel nice is. Wat is hier trouwens donker in huis? Hallo, doe eens even wat lampjes aan. Dankjewel. Kijk, dat is al een stuk beter. Staat mijn deur nou open? Ah, dat is ook niet helemaal de bedoeling dat de deur open staat, hè? Nou ja, laten we maar lekker de badkamer inlopen. Ik zet hier even een lampje aan. Deze deur doe ik heel even dicht. Het is namelijk tijd om eventjes de douche in te stappen, natuurlijk. En vervolgens ook om eventjes de tandjes te gaan poetsen voordat we naar buiten gaan zometeen. Want er is zoveel te doen in deze stad. Ik begin ook een beetje honger te krijgen, zoals je rechts onderin kan zien. Dus ik ga zometeen denk ik ook even wat te eten kopen. Misschien moet ik daarvoor even langs de supermarkt gaan. Dat zou wel handig zijn. En een dingetje wat ik ook echt moet hebben in mijn huis is een nieuwe keuken. Een tijdje terug heb ik namelijk mijn huis een beetje verbouwd. Alleen heb ik, zoals je kan zien, nog geen nieuwe keuken. Dus dat is wat minder handig. Maar oké, een keuken. Waar, oh waar, kunnen we die vinden? Kan ik die hier vinden? Stel, ik zou hier kitchen opzoeken. Dat is het Engelse woord voor keuken. Oh, dan kom ik eigenlijk op best wel veel dingetjes al. Oh, dit is perfect. Hiermee zou je bijvoorbeeld al een hele keuken kunnen maken. Met een kastje hier of dit kastje. Oké, ik vind de kleur alleen niet heel mooi van deze. Is er nog een ander? Oh, en we kunnen spatels aan de muur hangen. Dat is zo cool. Hebben ze hiervan veel dingetjes? Ik denk het wel. Oh, ik denk dat ik deze ga gebruiken. Deze vind ik er zo mooi uitzien, deze kastje. Ja, ik weet het zeker. Ik ga deze gebruiken voor mijn keuken. Tenminste, hebben ze hier een hoekkastje voor? Dat weet ik nou net weer niet. Maar voor deze hebben ze dat volgens mij wel, of niet? Even kijken hoor. Ja, ik kan niet in de hoek. Hoezo kan hij niet in de hoek? Hallo? Ik wil hem gewoon in de hoek hebben. Oh, of ik doe deze. Wat is dit? Dit is een... Oké, nee, dit ziet er allemaal niet uit in mijn huis. Ik kan ook een basic counter gebruiken. Ik denk dat deze wel... het beste gaat passen misschien. Of niet. Of dit. Wat is dit precies? Oh, deze is nice. Ik wil deze. Ik wil deze gewoon hebben. Deze is perfect voor een keuken. Wow. Alleen kan ik het dus niet tegen een muur zetten, wat ik heel raar vind. Hoezo kan dat nou weer niet? Oh, zo kan het wel. Oké, dit is perfect. Ik heb iets gevonden waarmee het dus net wat netter gaat, zeg maar. Alle draaien en dat soort dingetjes. Het duurt alleen heel lang voordat ik iets goed gedraaid heb. Maar als het goed is, kan ik op deze manier wel overal wat netter bij... Nee! Ik heb het weggeklikt! Oh, nee. Waarom is dit zo moeilijk? Oké, bulthuis. Oké, we gaan een huis bouwen. Ja, we gaan geen huis bouwen. We gaan een keuken bouwen. Kom, Alex. Kom, Alex. En dan gaan we naar kitchen. Kitchen, kitchen. Ik heb namelijk zoiets moois gevonden. Dat is de modern counter. Die moeten we hebben. En dan ga ik die hier plaatsen. En dan wil ik hier een ander kastje erbij hebben, denk ik. Hier komt een open kastje bij op deze manier. Oh, op deze manier kan je ook bochten maken. Oh, dat is super cool. Dat wil ik hebben. Oké, dan moet ik dit even verplaatsen eigenlijk. Kijk, al zet ik dit namelijk zo neer en doe ik één kast zo, dan hebben we een super mooie hoek gelijk. Oké, dit is super. Dit is wat we moeten hebben. Oké, en wat kan er dan nog meer bij? Wat is dit? Oké, dit kan er ook nog wel bij, denk ik zo. Ik wil gewoon lekker wat kastjes erin hebben. Nog een wat hogere kast erbij zetten bij de keuken. Ik denk dat dat best wel nice kan staan. Dan moeten we alleen even kijken hoe en wat. Kan dit naar beneden? Ziet er niet echt naar uit dat dit naar beneden kan. Dit hoort er volgens mij allemaal boven. En dit ook. Maar deze kunnen we hier trouwens best wel mooi boven zetten, al zie ik dit zo. We zouden bijvoorbeeld hier een dichte kast kunnen zetten. Dan doen we hier een glazen kast boven. Oh, deze keuken is zo duur trouwens! Oh nee, ik ben zoveel geld hier aan kwijt. Oh, ik ben er al mijn geld heen al. Wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Hoeveel Robux heb ik nog? Kan ik 50.000 euro erbij kopen? Nee, ik heb maar 400 Robux. Oké, dan gaan we 10.000 euro kopen. Ah, dat deed pijn. Maar ik heb nu wel superveel geld erbij om deze keuken af te maken. Ik wist niet dat een keuken zo duur was. Dat is niet normaal. Maar dit staat tenminste allemaal mooi op een plekje nu. Ook moet er natuurlijk een kitchen sink in komen. Een soort wasbakje natuurlijk die we mooi kunnen gebruiken. Maar welke gaan we daarvoor plaatsen? Daar moeten we er nog eentje even goed voor uitzoeken.
Oh, en dit wil ik trouwens ook ergens hebben. Al deze spatels. Ja, dit staat hier perfect in de keuken. Dit is trouwens wel een mooie... Nee, ik weet niet wat dit is trouwens. Die hoef ik daar niet. Oh, en we kunnen een dinertafel neerzetten ook nog. Oh, dat is ook wel vet om te hebben misschien. Hier zo, in deze hoek. Ja! Oh my god, kijk nou hoe dit eruit ziet als je dit hier zet. Ik denk letterlijk dat deze gewoon hier komt. Die staat er zo vet bij. Alleen moeten we er wel zo meteen een beetje verschuiven, denk ik. Maar we waren bezig met de keuken. Oké, laten we hier gewoon een zink inzetten. Welke gaan we daar neerzetten? Ik denk dat het deze wordt, hoor. Hoppakee. Dan hebben we dat tenminste ook in onze keuken. Misschien nog een oventje. Oh, die oven zou daar trouwens perfect in passen. Maar dan moet ik heel even afscheid nemen van de wasbak. En dan wil ik de oven... Oh, dat past! Oh my god, dat is zo vet. En dan doen we de sink natuurlijk gewoon hier zo. Dit is nou wat je noemt, eruit te besparen op deze manier. We kunnen ook nog zelfs een broodrooster hier in de hoek zetten. Ik denk dat die hier wel echt perfect zal staan in die hoek. Ziet het er ook wat levendiger uit, weet je wel, als er wat spulletjes bij liggen. En misschien ook nog een klein koffiezetapparaatje. En die mag daar komen te staan. Wow, deze keuken is zo vet. Maar hoe vet zou het nog zijn, al kunnen we hier ook een kookeiland op zetten. Dat zie je namelijk ook best wel vaak bij keukens, dat er een soort kookeilandje is. En dat wil ik hier eigenlijk ook hebben. Dan misschien een wat kleinere. Dan doen we hem op deze manier neerzetten, denk ik zo. Oké, dan kan hier een klein kookeilandje zo. Oh, ik wil zo graag een kijkje nemen in mijn nieuwe keuken. Mijn huis ziet er nu zoveel meer ingericht uit, als je het zo ziet eigenlijk. Dit is toch perfect. Perfect. Ik ben hier echt blij mee. Misschien is het ook leuk om hier wat kleine barkrukjes bij te zetten. Ik denk dat dat wel een gaaf idee is. Misschien moet het wel ietsje meer verschoven worden alleen. Maar we gaan er gewoon zo netjes mogelijk iets van maken natuurlijk. Dus even kijken hoor. Kan ik dit verschuiven? Ja, dat kan. Zet ik die net wat meer daar neer. En dan zet ik deze net wat meer hier zo. Zo kan je er nog wel omheen lopen zoals je kan zien. Maar staat die net wat meer in de keuken. En dan zouden we eventueel aan de andere kant van de tafel. Kan dat hier even kijken hoor. Ja, we zouden hier stoeltjes neer. Nee, ik wou hem niet daar. Hallo, ik heb hem verkeerd gezet, hè? Ja. Ja, weet je wat? Voor nu hou ik die stoel daar nog even weg. Deze tafel... Oh, nee! Ik heb een foutje gemaakt. Ik heb de vloer weggehaald. Oké. Doe alsof dat allemaal niet gebeurd is, denk ik dan maar. Ja, dat was wat minder fout. Goed, dat was een klein foutje. Wat had ik hier ook alweer? Ik had hier een mooie houten vloer voor, hè? Ik denk dat ik zoiets had. Ja, dit had ik. Maar wat ik eigenlijk wou doen is, ik wou de tafel verplaatsen. Ik wil die namelijk net wat meer hier tussenin hebben, denk ik zo. Ik denk zo. En het schilderij wil ik dan ook wat mooier in het midden. Zo. Ja, dit is wel perfect, inderdaad. En dan moeten hier omheen allemaal stoelen komen. En ik denk dat dit wel een mooie stoel is die we hier neer kunnen zetten. Of mooie stoelen die we neer kunnen zetten. Oh, dit is toch een leuke zithoek als je dit zo ziet. En ik zie hier ook een leuk hoekbankje of zo. Zouden we die niet hier heel mooi kunnen zetten? Gewoon dat deze hoek ook een beetje gevuld is op die manier natuurlijk. En misschien ook nog een klein schilderijtje in deze hoek. Is dat wat? Ik weet het niet. Misschien een andere. Ik denk dat zoiets wel nice is. Hoppakeetjes. Die schilderijen maken het namelijk ook veel meer huiselijk als het ware. Nu kan er zelfs in deze hoek nog een klein schilderijtje komen. En dan is het denk ik wel vol het hele huis. Oh, en ik ben hier zo blij mee. Bedankt voor het kijken naar deze video. Klik op een van de twee video's die jullie hier naast mij kunnen zien staan. En abonneer op mijn kanaal hier beneden. Waar wacht je op? Klik nu even deze twee video's aan. Ze gaan namelijk verdwijnen in 3, 2, 1...